De meeste mensen hadden de zomervakantie correct achter de rug, maar bij tuin in de Westereen zitten ze al weken in de crisis weer. Nou, als je crisis is heel bewerkelijk. We zijn echt maanden bezig om alles uit te sorteren, nieuwe handel erbij te brengen, alles met prijzen worden. Nou ja, en dan moet het al hier inricht worden. Je moet een plan maken. Ja, dat kost gewoon heel veel tijd. We zijn ongeveer 8 weken bezig. Jan hier een hele put aan het bedenken van een nieuwe opstelling voor de crisisafdeling. Omdat ze ophouden met de vestiging in Ljout, wordt het namelijk oors als voorgaande jaren. Oor aan de winter gaan we een nieuw gebouw er aanbouwd, ongeveer 100 meter. Daar kunnen we dus nou alle planten en boetepotten in zetten. Daardoor is onze kerstafdeling een stuk groter geworden. Nog groter. Nog groter, ja. Daarom begon Jan in juli al met nadenken over de crisisafdeling. Dat betekent ook dat Jan en zijn medewerkers in de aanrande weken met hele simmiske temperaturen tussen het crisisspul zitten. Ik ben wel een beetje een kerstliefhebber, dus ik had er net zo volle moeite mee. Maar er waren dagen bij, ja, dat weer wel extreem warm, ja. Daar ben ik wel eens even ophouden. Dan is het zelfs voor een crisisliefhebber wel wat te. Ja, dan is het te, ja. Sure, er zijn mensen die ergeren zich misschien om het feit dat je nou met de crisis bezig bent. Maar we hebben altijd twee groepen. Een groep die het enorm van kerst houdt en die kan nooit betijd genoeg beginnen. De eerste kerstartikelen worden al verkocht. En er is ook een groep die vindt het verschrikkelijk. Maar die vindt het zelfs een week voor de crisis nog verschrikkelijk. Dus ja, dat blijft een dingetje natuurlijk. Die eerste groep mensen hebben nu al hun slagslijn. Dat merken we nou al. Er waren artikelen die al uitverkocht. Dus die hebben we van de week al weer op na het bijkocht. We hebben toch 3 of 4 items die in de winkel staan die al uitverkocht waren. En daar hebben we toch redelijk van gekocht. Maar dat wil op. Dus het rent nou ook al wel, ook al is het nog zomer. ja, het rent nog wel al, ja.